de 10e editie van de gedichtenwedstrijd in bouwkunde, met als thema theater, is gewonnen door Dick van Welzen en Tatum Lubbers. Er deden in totaal 35 volwassenen en 220 jongeren mee. Afgelopen donderdag was de finale tijdens de traditionele dichtersavond. De wedstrijd werd georganiseerd in het kader van de Landelijke Week van de Poëzie en is een samenwerking tussen Theater Bouwkunde en de Bibliotheek Deventer. De onbetwiste winnaar bij de volwassenen werd Dick van Welzen met het gedicht Het spel is uit. De genomineerde jongeren in de finale, afkomstig uit de derde klasse van Etty Hillesum locaties Het Stormink en de Boerhaven, schreven de gedichten tijdens speciale poëzielessen op school. Tatum Lubbers won de eerste prijs in deze categorie met haar gedicht Leven. De jonge Deventer liedjes- en tekstschrijver Vera Bon zet als extra prijs het gedicht van Tatum Lubbers op muziek.